Die knallen alsjeblieft. Het Stand-up Economics Festival is vanuit Ierland naar Nederland gekomen. En ook nog wel in onze mooie stad Groningen. Wat gaat er gebeuren? Diverse stand-up comedians gaan in gesprek met politici en hoogleraren. Ze gaan het hebben over de economie in onze stad, in ons land, maar ook de wereld. We gaan vandaag beginnen met minister Erik Wiebes. Dat was de bedoeling. Het is vervelend dat hij er niet is, maar is het erg? Nee. Weet je wat, ja, ik zou niet zeggen, het begon namelijk met dat Erik Wiebes zei dat hij zelf zijn eerste de opening wilde doen aan de hand van een speech. En wij zeiden, dit is een comedy festival, meneer Wiebes. En toen zei zijn woordvoerder, I'm not fucking, die zei, nou, hij kan ook heel grappig zijn. Wie heeft het festival bedacht? Ja, dit festival, dat het in Nederland moet komen en in Groningen, dat ben ik geweest. Er bestaat al een vergelijkbaar festival in Ierland, dat loopt al een paar jaar. En er zijn initiatieven die lijken er een beetje op in Noorwegen en in Italië. Maar dit met comedians in Groningen op deze manier, ja, dat was mijn werk. En ik heb dat dus eigenlijk gedaan omdat ik economie gewoon zo'n ontzettend leuk vakgebied vind. En vind dat er eigenlijk iets voor de mensen en dat mensen daar ook meer mee bezig moeten zijn. En dat ze dan ook betere keuzes kunnen maken. En nou ja, misschien ook het gevoel hebben dat ze iets meer invloed hebben en iets meer te zeggen hebben. Of het in ieder geval wat beter begrijpen op wie ze boos moeten worden. Ik vind dit wel een hele mooie versie van hem, eerlijk gezegd. Ja, toch? Het is echt ook wel één op één gemaakt, op grootte. Hij is ook zo mager. Dit klopt ook. Geen ruggengraat, dat klopt ook. Ik werk zelf natuurlijk bij BNR, dat is onderdeel van het FD. En je hebt economie gestudeerd, wist ik niet. Ik heb economie gestudeerd, ja, ik heb alles meegemaakt, alle hoogtepunten, dieptepunten als het op geld en economie aankomt. Dus ik sta hier ook als ervaringsdeskundige. En ik heb gewoon een hele brede interesse en ik vind dit gewoon heel leuk om te doen. Vooral ook omdat je ziet dat we hebben allemaal een idee over de economie, maar macro-economisch hebben we geen idee wat er gebeurt. We kijken vooral op micro-economisch niveau naar elkaar en dan is het vaak, ja, je eigen portemonnee en je eigen huishouden waar het om gaat. Dus ik hoop nu dat we vandaag een beetje meer inzicht kunnen geven op een leuke manier over hoe de economie werkelijk in elkaar zit. Vertel eens even, minister Wiebes, wanneer is het nou klaar, het hele gedoe? Ja, nou, meneer Rijman, ik ben een groot fan, dat zou ik even gezegd hebben, van u. Ik ben dus Wiebes, hè? Groot fan, Comedy Factory, Tante S, ik volg alles. Ja. HD Ochtendshow, heerlijk. Nou, ook economen, hallo, en het volk. Hallo, plebs. Lekker dat jullie met zoveel hier zijn. Nee, gaswinning is iets wat mij als minister aan het hart gaat. En daarom vind ik het ook zo belangrijk om hier fysiek aanwezig te zijn. Weet je wel? Mijn hart gaat uit naar Groningen en daarom ben ik hier. Ik heb even gedacht, wat zou Wiebes zeggen? En die zegt dit. We stoppen op termijn helemaal met de gaswinning. Ja, daar heb ik, verdien ik wel een schouderklopje voor, denk ik. Dat hebben we vorig jaar besloten. Dat gaat... Dank u wel, meneer Rijman. Voor het komende gasjaar daalt de gaswinning naar 11,8 miljard normaal kubieke meter. Zegt dat iemand iets? Nee. Eén iemand weet dat. Nee, dat is dus wel zo. Ik dacht dat ze dit zouden vieren, maar toch niet. Helaas, daarmee komt het onder het geadviseerde niveau van de 12 miljard. Er kunnen nog steeds bevingtjes zijn. In Lappersum, of hoe dat ook allemaal heet hier, dat weet ik. Dat interesseert me allemaal geen reet. Nogmaals, ik ben Wiebes, hè. Dat interesseert me niet. Lappersum, I don't care. Dus er kunnen nog steeds bevingtjes zijn omdat er vroeger te veel boorden. En we hebben ook nog de afhandeling van de schade. Ik sta hier natuurlijk in Groningen. Dat hebben we weggehaald bij de NAM. En dat gaan we als overheid gaan we dat zelf doen. Daardoor is de afhandeling van veel zaken stil komen te liggen. Zijn hier gedupeerden? Een paar van jullie. Hier, die voor je. Nogmaals, ik ben Wiebes. Wiebes is niet gekomen, dus voor ons in deze provincie heel belangrijk. Ja. Had je ook door hoe belangrijk dat je denkt, want toen ik hiervan hoorde dacht ik, nu gaan we ze aan de tand voelen. Was dat ook een beetje de insteek of niet? Nou, ik vond het heel stoer dat hij hier naartoe kwam. Ik vond het ook heel fijn, dat we hebben het ook echt maanden geleden besproken al. Dus ik had zoiets van, ja weet je, goed dat je hier naartoe komt, dat we hier over economie gaan praten, vooral in Groningen, de plek waar, waar ze liever zijn hielen dan zijn tenen zien, laten we eerlijk zien. Maar ja, hij had het was een agendaconflict. En ja,
Sommige dingen moet de minister opzeggen qua agenda. Als er belangrijke staatsvoorvallen zijn. Misschien moet hij... Als de NAM roept, dan moet je wel. Ja. Ja, als het land roept, ja, of de NAM roept. Of als de koning zegt dat je moet komen barbecuen. Ja, dan ga je dat doen, gewoon. Je stelt, Helene, de gasbel in Slochteren kan niet los worden gezien van de geringe vertegenwoordiging van vrouwen in de top van Nederlands bedrijfsleven. Vrouwen, economie, daar vraag je erom. Ik, heb er wel een beetje, ik ben toch benieuwd hoe je dit uitlegt, Helene. Wat die gasbel in Slochteren in godsnaam met het tekort aan vrouwen te maken heeft. Nou ja, zeg maar, de gasbel in Slochteren maakt van Nederland een OPEC-land. En we behandelen vrouwen op dezelfde wijze, zoals Saudi-Arabië. Nederlandse vrouwen zijn ook bijna niet te zien. Kijk maar, als je statistieken kijkt. Dan, er zijn bijna geen vrouwelijke hoogleraren, dus scoren slechter dan menig Afrikaans land. We hebben bijna geen vrouwen in slechter dan Pakistan. We hebben geen vrouwen in de top van het bedrijfsleven. En wat heeft dat te maken met die gasbel? Is dat toen in de jaren 70 de tweede feministische golf er was, wereldwijd, in Amerika, in de westerse wereld. Toen gingen daar vrouwen allemaal aan de slag en die wilden ook allemaal dezelfde carrièrepad hebben. Dat dwongen ze ook af als mannen. Maar als je in Nederland hadden we gewoon een heel ruim stelsel van sociale zekerheid. Dus wij bleven gewoon een burgerlijk ideaal koesteren waarbij de man het geld verdiende en de vrouw gewoon thuis bleef. En dat hebben we heel lang fiscaal gestimuleerd met een, hoe noemden we dat ook alweer, een aanrechtkorting, een belastingkorting die voor vrouwen achter het aanrecht te houden. Nou is die wel verdwenen, maar is nog steeds het hele belastingstelsel zo ingericht dat we eigenlijk alleen maar vrouwen hebben in hele kleine deeltijdbaantjes. En vanwege de gasbaat kunnen we ons dat veroorloven. En terwijl ze al die vrouwen mooi mee hadden gedaan, dan was de Nederlandse economie veel innovatiever geweest, hadden we veel beter gescoord internationaal en was het een prettige land geweest om te leven. Ja. Maar wat mij is opgevallen als minister Wiebes, ik heb mezelf gegoogeld en het bleek dat Raoul Heertje, die is geboren op 11 maart en ik ben geboren op 12 maart 1963. Dat is werkelijk waar. Ik ben als minister Wiebes ben ik dus een vis. En het lijkt me toch belangrijk, voordat ik jouw vraag beantwoord, om even te vertellen wat het verschil is tussen de Raoul Heertje vissen en de Wiebes vissen. De Raoul Heertje vissen, die op 11 maart geboren zijn, daar wordt van gezegd in de horoscoop, jij staat bekend om eindeloze compassie en vergevingsgezindheid. De 12 maart vissen, de Wiebes vissen, verwachten dat van andere mensen, als je te beroerd bent om gewoon op te komen dagen op mijn achterstand. De Raoul Heertje vissen zijn dromerig, gevoelig, wat het dagelijks leven doet veranderen in poëzie. Jouw wereld is een film vol betekenis, vol symboliek. De Wiebes vissen worden gesymboliseerd door een eendimensionale pop. De Raoul Heertje vissen haten het om mensen of dieren te zien lijden en zetten alles op alles om hun pijn zoveel mogelijk te verzachten. Mensen zien jou als hun muze, als hun redder ook. De Wiebes vissen maken er eerst een enorme kutzooi van en gaan dan mensen toch iets aanbieden en denken ze, oh, die heeft me gered, wat natuurlijk helemaal niet het geval is. Dit is in het hoofd van Wiebes en van Raoul Heertje een hele goede grap, maar dat bleek niet zo te zijn. Wat was die vraag ook alweer, meneer?